SVOC 01 blijft vijfde klasser. Op tweede Pinksterdag verloren de voetballers met 0-3 het tweede na-competitieduel tegen Mariahout. Eerder al ging de formatie van trainer Toon Bongers in het eerste duel met 4-1 onderuit tegen Ulysses. Een zichtbaar teleurgestelde aanvaller Rob Houwe had wel een verklaring voor de royale nederlaag. Ja, ik denk dat we onszelf veel tekort doen. We starten gewoon niet goed, krijgen een eerste kans, maakt me niet af. Krijgt in tegen doelpunt tegen, ja, we beginnen het hele verhaaltje al. We doen onszelf gewoon tekort. Ja, een hele teleurstelling. Hadden jullie meer gehoopt? Ja, het zou leuk zijn geweest als we naar de vierde klasse zouden gaan, maar het zat er niet in vandaag. Want het was wel uniek geweest, hè? Als eerste keer als SVOC naar de vierde klasse. Ja, het zou leuk zijn geweest, maar het zou ook leuk voor het team zijn geweest. Leuke beloning dit jaar. Ja, we moeten onszelf gewoon belonen dus. SVOC 01 kon niet compleet aan de aftrap beginnen. Doelman Mikey Ellery was op vakantie en aanvoerder Bart Jenniske is geblesseerd. Ja, Mikey, de keeper, is op vakantie. Er zitten een paar pijntjes tussen, iedereen is topfit. Ja, dat speelt allemaal mee, denk ik. Maar... Op de slotdag van de competitie verzuimde SVOC 01 thuis door een 1-1 gelijkspel tegen Astrantia een beslissingsduel om het kampioenschap af te dwingen. Een domper die wellicht nog nawerkte in de na-competitie. Nou, dat denk ik niet, want als je kijkt hoe we de laatste week getraind hebben, hebben we goed getraind, denk ik. En ja, het zat er niet in vandaag. Vertrouwen was er niet. Dus. Want ook voorin, ja, je had een paar leuke acties, maar ja, het zat er ook echt niet net in, hè? Ja, de actie dat lukte nog wel in het eindpaas, was wel niet goed. Kansen werden niet gemaakt. Ja, dus heel veel kansen hebben we niet gehad, maar ja. Houwe blikt desondanks terug op een prima seizoen. Met de winst van de Venray-bokaal, de strijd om de titel en de na-competitie. Ja, ik kijk wel terug op een leuk seizoen als je vergelijkt met vorig jaar. Dus qua punten is het allemaal veel beter geworden. Dus het hele seizoen hebben we er heel goed zin in gehad. En het is wel jammer dat je niet beloond wordt. Ja. Ja, maar met name op de laatste weken, ja, ook de eerste na-competitiewedstrijd was er een duidelijke neerlaag. Ja, klopt. Ja, je ziet ook wel het grote verschil tussen de vierde en de vijfde klasse, denk ik. Dat ze gewoon tekort komen. En, ja, ze waren toch feller, hè? En ja, wat compacter speelden ze, wat slimmer, denk ik. Ja, daar heb je het, de vierde klasse vergeleken met de vijfde klasse. Ja, de inzet, alles. Ja. En nu uithuilen, opnieuw beginnen? Ja, gewoon weer even lekker vakantie vieren. Ik heb wel even zin in. Ik heb het wel even gehad met het voetbal. Maar... Ondanks de teleurstelling nu toch een paar pilsjes, denk ik. Ja, dat doen we altijd, dus dat hoort er gewoon bij.